Welkom op het Popta-slot. Wat is hier gebeurd, Kees? Hier is de rommeltjespiet geweest. Ik denk dat de zak hier een beetje open is gegaan misschien. Een beetje? Niet echt, heel veel. En dit is Sinterklaas' kamer. Dus Sinterklaas die logeert hier als hij in Marsum is. Ja, hier slaapt Sinterklaas. Hier. En daaronder slaapt de Pieten. En dit is eigenlijk de kleine kamer waar Sinterklaas zijn handen kan wassen en al die dingen. Hoe weet je dit allemaal? Heeft mijn papa verteld. Oké, hier eet Sinterklaas. En wat hij eet is pepernotensoep en pepernotenpannenkoeken. Dat eet hij. Dit is pas de eerste keer dat ik Sinterklaas hier op het slot ontmoet eigenlijk. Gewoon hier. Je woont hier nog maar net. Niet in het slot, maar de boerderij ernaast. Gewoon één dorpvloep, je bent er gewoon. En hoe speciaal is dat? Best wel speciaal voor mij dan. Gewoon een beetje spannend. Ja, want jouw papa die werkt hier. Ja, En wat doet hij dan? gewoon het slot netjes houden. Ik ben de slotbewaarder. En ja, ik moet ervoor zorgen dat alles hier mooi blijft en bewaard blijft. En ja, we zijn al weken nu in de weer om alles netjes te krijgen voor de komst van Sinterklaas. En ja, de vloeren dweilen, het zilver poetsen. En ik ben nogal een Pietje precies. Dus ja, dat neemt heel veel tijd in beslag. En spannend liet het mij ook net. Ja, ik vind het heel erg spannend. Ik vind het heel erg spannend. Ja, dat maak je niet zo vaak mee natuurlijk, dat Sinterklaas zo dichtbij is en zo vlakbij slaapt. Dus Kees vindt het niet alleen spannend, maar ik ook, zeker. Ja. Want dit is de eerste keer dat je nou Sinterklaas hier haalt. Ja, nou, wij wonen hier net, dus het is de eerste keer dat ik het meemaak. Maar hij komt hier al honderden jaren. En heb je met Sinterklaas al afgesproken wat jij voor cadeaus gaat krijgen? Nee, dat niet. Nee? Nee, ik heb eigenlijk een beetje gezegd, alles van Minecraft is goed. Er branden altijd kaarsjes in zijn kamer. En dan staan hier kinderen bij de poort te kijken of hij er is. Hè. Dus dat is geweldig. En ze maken tekeningen en die hang ik dan op of ik geef ze aan Sinterklaas als ik hem zie. We gaan naar de belangrijkste kamer die hier in het slot is. De wc van meneer Popta. Aha. En Sinterklaas. Maar wat ziet dat er raar uit? Dat is geen gewone wc, of wel? Nee, dit is de wc waar Sinterklaas gaat poepen of plassen. Dat is een beetje raar, maar Ja, ook Sinterklaas moet naar de wc. ja, Misschien stinkt hij ook nog wel. nee, dat denk ik niet.